Tabitha, die voor zal gaan in de spreek. En zij wordt vertaald door niemand minder dan Shanti. Dankjewel. God bless you. Goedemorgen, gezegende Sabbath. Morning, everybody. Blessed Sabbath. Wait, why did I switch to English? Hold I don't know, we're doing fine. Yes. Okay. Before we begin, I would like to look at two aspects of Jewish culture. Voordat we beginnen wil ik graag eerst kijken naar 2 aspecten van de Joodse cultuur. It's a part that is really important to their faith, to the development of the people of Israel, and so it's important we focus a little bit on these two items. Deze 2 punten zijn belangrijk voor de ontwikkeling en onderdeel van de cultuur van de mensen van het volk van Israël. Dus ik wil hier graag nog even naar kijken. And so what we're going to look at is what happens during the Passover and the Feast of Unleavened Bread period. Dus we gaan kijken naar het feest van Pasen en de noodzaak van het brood zonder gist. Okay, and there's a very long story with like 14 points of things that you should do. Er is een verhaal bij met 14 punten van dingen die je moet doen. But there's 2 things that I want to concentrate on. Maar daarvan wil ik op 2 punten focussen. The first is what you have to do in advance. Het eerste punt is hetgene wat je moet doen ter voorbereiding. One of the Messianic Jewish mothers that I follow online Want een van de messianische Joodse moeders die ik volg op het internet was preparing for Passover, and I was reading hilariously all the things she had to do. zij was aan het voorbereiden op Pasen en ik was aan het lezen over alles wat zij aan het doen was en ik moest erom lachen. Because I was under the impression that all you needed to do was get rid of the bread and you would be fine. Want ik dacht dat het enige wat je hoefde te doen was het brood voorbereiden of hetgeen weggooien en dan was je klaar. Because during this period of Passover, you're not supposed to have anything with yeast in it in your home. Want tijdens deze periode van Pasen mocht je niks in huis hebben waar gist in zat. And then came the stories of the fun activities with the whole family. En toen kwamen de verhalen met de leuke activiteiten die ze met het hele gezin ging doen. Because it's not just that you need to remove the bread, it's that you must clean the house from the top to the bottom. Want het ging niet alleen om het weggooien van brood met gist, maar ook dat je je huis van top tot teen zou moeten schoonmaken. Because all yeast has to go. Want elke vorm van gist, ook schimmels, moest weg. And so if there are breadcrumbs lying in a kid's room upstairs, then guess what? You got to go up there and make sure they're all gone. Want stel, er zouden kruimels van brood in de kamer van je kind nog aanwezig zijn, dan moest dat ook weggehaald worden. If you have a child like mine who starts eating something like cereal and then just leaves it in little corners all over the room, you need to figure out what those corners look like. Want stel, je hebt een kind, net als ik, die bijvoorbeeld cornflakes eet en kleine beetjes achterlaat in aparte ruimtes, dan moet je die ook schoonmaken. And so the families turn it into a bit of a game of hide and seek. Dus dit gezin, dat ik volg op het internet, maakt er een spel van, verstoppertje. So everyone is given the cleaning equipment, Dus iedereen kreeg schoonmaakspullen. from the children to the oldest people in the family. Everyone has it. Dus dat was onder andere de kinderen, maar ook de oudste personen in het huishouden. And it's find the yeast. En het spel heette Zoek de gist. And there they go running around the house, cleaning the best they can to find all of the yeast. En dus gingen ze allemaal op zoek naar de gist om zo snel mogelijk en zo goed mogelijk deze gist op te ruimen. Now, for those of you who enjoy cleaning, this is your idea of the best day ever, right? Nou, voor degenen die houden van schoonmaken is dit de ideale dag. But for some people, this is their idea of torture. Maar voor anderen is dit een gevoel van kwelling. Because of course, sometimes this doesn't just take a day, it can take a week. Want het zou dan niet alleen een dag kunnen kosten, maar misschien zelfs een week. It depends on the kind of family that you live in. Dus het hangt echt af van welk gezin je onderdeel uitmaakt. Because, you know, my family, we could get rid of all the yeast today, and then tomorrow it's all right back where we found it.
Want in mijn gezin kunnen we vandaag alle gist schoonmaken en morgen gewoon opnieuw beginnen. I don't know where they find the cookies and the biscuits, but they find them somewhere. Ik heb geen idee waar ze de koekjes vinden, maar ze krijgen het wel voor elkaar. But it's important to note that if you lived in the time of Jesus and Passover was coming, cleaning was an important part of your life. Maar voor degene uit de tijd van Jezus, als je wist dat Pasen daaraan kwam, dan was schoonmaken een belangrijk onderdeel van je leven. It wasn't just the task for the women to do or the task for the young people to do. It was the task for everyone, men included. Dus het was niet een taak dat alleen voor de vrouwen of de kinderen was, maar het gold ook voor de mannen, dus voor het hele gezin. So you can imagine if you live in Jerusalem and people are coming from far away to stay with you, the level of intense cleaning that would occupy your mind every day. Zoals je je kan voorstellen dat er mensen van verre kwamen om bij jou thuis te verblijven, dan moest je ontzettend veel schoonmaken. Because this is what it would have been like to live at the time. Every time a new family arrived, you have to clean up and detox and make sure no one snuck some bread in your house. Want het was echt belangrijk dat je alle gist uit je huis haalde. Dus ook als er gasten kwamen, moest je extra goed schoonmaken. And so this was what should have been occupying the people at the time. Dus je kunt je dan inbeelden dat dit de gedachtegang was van de mensen in die tijd. There is another part of the Passover that I want to just touch on briefly. Er is nog een onderdeel van Pasen waar ik nadruk op wil leggen. In the actual meal itself, there are 5 cups. In the meal, there are 5 cups. In de maaltijd van Pasen waren er 5 bekers. And I just want to give you what the meaning of the cups are. En ik wil jullie vertellen wat de betekenis is van elk van die bekers. It's taken from the story of Exodus. Het komt uit een verhaal in Exodus. And it is the promises to the children of Israel that were given by God. En het gaat om de beloftes die God aan de kinderen van Israël heeft gegeven. If you want to read it yourself, it's in Exodus chapter 6. Als je het zelf na wil lezen, dan kan je het vinden in Exodus hoofdstuk 6. The first is, I will bring you out. De eerste belofte is, ik zal jullie bevrijden. The second is, I will rid you from all bondage. Ik zal jullie bevrijden van alle vormen van gevangenschap. The third is, I will redeem you. Redeem. Ik zal jullie in ere herstellen. The fourth is, I will take you to me for a people. En ik zal jullie tot me nemen als volk. And the fifth is, I will bring you into the land. En ik zal jullie in het land, naar het land toe brengen. There are 4 toasts that are said when you drink. En er zijn 4 vormen van toasts die je dan ook geeft op dat moment. One is the cup of thanksgiving. De eerste is de beker van dankzegging. The second is the cup of the plagues. De tweede is de beker van de plagen. The third is the cup of redemption. De tweede is de beker van herstelling. And the fourth is the cup of praise. En de tweede is de beker van prijzen geven. So you can imagine that if you have to prepare for such a time as that, Dus je moet je voorstellen als je je op dat moment moest gaan voorbereiden hiervoor, your mind would be occupied on holy things. dan zouden jouw gedachten alleen maar bezig zijn met heilige dingen. So let's read Mark chapter 14 and see what is actually happening in the text. Dus laten we nu dan Marcus hoofdstuk 14 erbij pakken en gaan lezen wat er gebeurt. It was 2 days before Passover and the festival of unleavened bread. Dus het was 2 dagen voor Pasen en het feest van brood zonder gist. 2 days before means you've got to get all the food in. You have to make sure it's clean. Your mind is occupied on preparation for what is to come. Dus 2 dagen voor Pasen houdt in dat jouw hoofd alleen maar bezig is met voorbereiden voor het feest. The chief priest, however, and the legal experts, through cunning tricks, were searching for ways to trick Jesus. Er staat dat de leidende priesters en de Bijbelgeleerden zochten naar een goede gelegenheid om Jezus gevangen te nemen en te doden. The first question that we have in the text is, why were they not involved in the process of worship?
De eerste vraag die je hierbij kan stellen is: waarom waren deze mensen niet bezig met aanbidding? Why is it that 2 days before one of the biggest, most significant festivals of your faith, are you trying to figure out how to kill someone and not how to clean? Dus je kan je dan afvragen, waarom zijn deze mensen die op dat moment bezig moesten zijn met voorbereidingen voor het grootste feest, waarom waren zij dan alleen maar bezig met proberen iemand dood te maken? Is it that your mind has moved so far from who God is and what worship is, that you are too far to hear the call of God back to where you should be? Kan het zijn dat deze mensen zo ver verwijderd waren van God om niet meer te horen wat God van hen verlangt, het aanbidden van God? When we look in verse 2, we find an answer that makes us feel uncomfortable. En als we dan verder lezen, dan zien we een antwoord op deze vraag die ons misschien ongemakkelijk kan laten voelen. They agreed it should not happen during the festival, otherwise there would be an uproar among the people. Zij komen overeen dat ze Jezus niet gaan proberen te pakken te krijgen tijdens het feest, omdat het volk anders hier boos om zou kunnen worden. When we look at that answer, we have to pause and say, uproar was your problem? Wanneer wij kijken naar dit antwoord, moeten we even een pauze nemen. Stel jezelf de vraag: is de reden voor het stoppen van jullie acties nou werkelijk de woede die het volk zou kunnen hebben om wat jullie gaan doen? You weren't concerned about how your worship of God would be disrupted. Dus je maakte je totaal geen zorgen over wat jouw acties nou zouden betekenen voor het aanbidden van God. You weren't concerned that you would be disrupting an entire nation's worship of the one true God. Dus maakte je dan geen zorgen over het feit dat je roet in het eten zou gooien bij het aanbidden van een hele volk aan God? You weren't concerned that the people needed you to set the right example and live out what you believe. Dacht je helemaal niet na over het feit dat jij een goed voorbeeld moest zijn voor dit volk? You don't want the people to have a ruckus during the festival. Maar je enige zorg was dus dat je niet wilde dat het volk boos zou worden tijdens een feest voor God. And this, I think, is a challenge for all of us who believe in God. En ik geloof dat dit een punt is wat moeilijk is voor velen van ons. Because it's easy to look at them and say, they were wrong. Want het is heel makkelijk om naar deze mensen te kijken en zeggen dat ze fout zaten. But we've been reading the story the whole way along and understanding this wasn't an overnight decision. Maar we hebben het verhaal tot dit punt gelezen en we hebben tot zover begrepen dat dit niet een beslissing was die ze van de een op de andere dag hebben genomen. This was a day by day removing themselves from the center of what worship of God truly means. Dit is een keuze die ze hebben gemaakt, keer op keer, waarbij ze zichzelf ver verwijderd hebben van het aanbidden van God. How do we know that? En hoe weten wij dit dan? Let's look at the words that we have for worship in the Hebrew Bible. Laten we kijken naar de woorden die wij hebben voor de betekenis van aanbidding. Now, my Hebrew is not so great, so forgive me. Mijn Hebreeuws is niet zo goed, dus vergeef mij alvast. But one word is hishtahawaha. Yeah. Can I read Yeah, that to you, please, right there. Okay. Het eerste woord is hishtahawaha. And the meaning of that is to prostrate oneself before the throne. Sorry, I can't hear you. Yeah. En de betekenis daarvan is dat je jezelf neerzet in eerbied voor een troon. Stay close. Yeah, Stay close. Avad is our second word. Het tweede woord is avad.
And to avad is to serve. And to serve not only God, but to serve the people. En dit betekent om te bedienen. Dus niet alleen mensen, maar ook God. Yara is another word. En jaren is ook een woord. To revere or to have reverence for. I actually don't know. Wat zijn reverence in Nederlands? To revere in Dutch. Ja, what's revere? Eerbied? Oké, sorry. Dankjewel. To revere, dat betekent dus om eerbied te hebben voor iets of iemand. Dankjewel. Sherit is to minister to someone or to God, to do actual work. En sheret betekent om te ministeren, dus om mensen aan te sporen. It's very loud up here. De regen is nogal luid, dus ik heb ook moeite met het verstaan van Tabitha. Jullie waarschijnlijk ook. Do you guys hear the rain as much as we are? Okay, good. Just making sure. Darash is to seek or to inquire after God. Darash betekent om iets te zoeken of te vragen aan God. Sagat is to bow down. En sagat betekent voor neer te buigen. So you can understand that when I say they are not worshipping, they aren't doing any of this. Dus wanneer ik zeg dat deze mensen niet bezig waren met aanbidding van God, dan is het met al deze betekenissen in gedachten dat ik zeg dat ze dat niet aan het doen zijn. Because if they were reverencing, serving, ministering, seeking God, they would not have time to plot to kill Jesus. Want als deze mensen bezig waren met het aanbidden van God, met het opzoeken van God, met eerbiedig zijn, dan hadden ze geen tijd om een moordplot te bedenken. Because worship isn't about coming to church and singing a nice song. Want aanbidding is niet alleen naar de kerk gaan en een liedje zingen. But it's a way of life. Maar het is een manier van leven. It is what we do every day, all day. Dit is iets wat je doet elke dag opnieuw, de hele dag lang. They knew this and yet still they were plotting something else. En dit wisten zij, maar alsnog besloten ze iets anders te doen. And as is Mark's custom, he gives you an option for how to look at these people in contrast to someone else. En zoals we weten van Marcus, vertelt hij dan dit verhaal met ook context en een vergelijkingsmateriaal. And so if we go to the second part of the story, we find a contrast in behavior. En dan wanneer wij kijken naar het tweede deel van het verhaal, zien wij een contrast voor dit gedrag. Jesus is in Bethany. Jezus is in Betanië. He is visiting Simon who has a skin disease. En hij is daar op zijn bezoek bij Simon die een huidziekte heeft. And I would like to preach a whole sermon on the fact that he's described as having a skin disease and Jesus is just there in his presence. En ik kan een hele dienst houden over alleen het feit dat Jezus naar iemand toe is gegaan die een huidziekte heeft. But we need to go further in the text. Maar we gaan nu verder naar de rest van de tekst. During the dinner, a woman comes in with a vase made of alabaster. Nou, tijdens het eten komt er een vrouw binnen met een flesje olie. It's containing very expensive perfume. Well, you've already said that, so I'll go on. She breaks open this vase and pours the perfume on Jesus' head. Dus deze fles olie heeft een heerlijke geur, een soort parfum. En zij strooit dit uit over de hoofd van Jezus. Some get very angry in the room. Een aantal mensen in deze ruimte wordt ontzettend boos. Why waste the perfume? Waarom zou ze deze olie verkwisten? This perfume could have been sold for almost a year's pay. Want deze olie had de waarde van een jaarsloon. And the money given to the poor, they scolded her. En dit geld had ook aan de arme mensen kunnen worden gegeven. Dus zij besloten haar kwaad toe te spreken.
She is living a life of worship. En deze vrouw leeft een leven vol eerbied. She knows what she must do and is going about that work quietly. En zij weet wat zij moet doen en doet dit ook stilletjes. She's not there to make a scene and talk to anybody. Ze is niet daar gekomen om de aandacht naar zichzelf toe te trekken. She's there to do something holy for Jesus. Nee, zij is daar gekomen om iets heiligs te doen voor Jezus. You see, the legal experts are plotting to kill Jesus, but those around him still don't get it. De gerechtsgeleerden zijn bezig met een moordplot op Jezus, maar de mensen om Jezus heen hebben dit nog altijd niet door. Their first response is anger. Hun eerste reactie is woede. Now, can you imagine seeing somebody give everything to another person and your response is to get mad with them? Kun je je voorstellen dat je iemand ziet die alles geeft wat ze hebben en dat jouw eerste reactie is om boos te worden? It doesn't make sense. It's not hurting them. It's not anywhere near them. Het is niet logisch en als je goed nadenkt, is dit niet iets wat jou direct persoonlijk kwaad zou doen. When you look at who the person on the receiving end is responses, they're not angry. En als je kijkt naar de persoon die de olie over zich heen krijgt, dan zie je dat die helemaal niet boos is geworden. The only people who are angry are those who do not understand what is happening. De enige personen die boos zijn geworden, zijn degenen die niet begrepen wat er aan de hand was. Because they are still consumed with power. Want zij waren nog steeds bezig met macht. You listen to their answer. It's expensive and it's a waste. Als je hoort wat ze zeggen, hun antwoord is dat het zonde is, want het is heel duur. Imagine being so concerned about the price of something that you forget what is actually happening in front of you. Stel je jezelf voor dat je zo bezig bent met de kosten van iets, dat je niet doorhebt wat er werkelijk gaande is recht voor jouw gezicht. It's unusual to look in this moment and wonder what is going on. Ik kan me voorstellen dat het raar is om niet te bedenken wat er nu gaande is hier. And then comes the really painful moment of saying, well, we could have given it to the poor then. En dan zegt er iemand, nou we hadden het gewoon aan een arm persoon kunnen geven. Because if you're going to waste it on his head, you might as well waste it on a poor person. Want als je het gaat verkwisten aan Jezus, dan had je het net zo goed kunnen verkwisten aan iemand die geen geld had. Imagine thinking so low of other human beings that your response is that they are a waste to spend anything on. Kun je je voorstellen dat je zo slecht denkt van een ander, dat je vindt dat iets aan hen geven een verspilling is? Jesus sees all of this and he rebukes them quickly. En Jezus ziet het en straft hen hiervoor af. Leave her alone. Hij zegt, laat haar met rust. Why are you making trouble for her? She has done a good thing for me. Waarom maken jullie het haar moeilijk, terwijl zij iets aardigs voor mij heeft gedaan? And here comes something that answers the question that they have. En dan komt er een antwoord op een vraag die zij hebben. You will always have the poor with you. And whenever you want, you can do something good for them. But you won't always have me. En Jezus zegt dat jullie altijd de armen bij je hebben en jullie kunnen altijd iets voor hen doen. Maar, wait, hold again. Ja, je hebt altijd de armen bij jou en wanneer je wil kan je iets goeds voor hen doen, maar je hebt niet altijd mij. He's telling them, with your attitude towards poor people, you're never, ever going to get rid of them. Want de houding die jij hebt tegenover de armen, dan zul je ze ook nooit meer uit de armoede kunnen helpen. Poor people will always be there if you think that they are a waste. Want armoede en arme mensen zullen er altijd zijn als jij van hen denkt dat zij een verspilling zijn. If you always dismiss them and treat them badly, then guess what? They will always be in that position. Want als jij mensen met zo'n slechte houding
behandeld, dan zullen ze altijd in diezelfde positie blijven. If you do not have respect for the fact that they are human, then they will stay in that condition. Als jij ze niet respecteert als mens, dan zullen zij in diezelfde slechte positie blijven. But I will not always be just a human. Maar ik zal niet altijd een mens blijven. A time is coming when I will be restored to heaven. Want er zal een moment komen waar ik terug naar de hemel zal gaan. And so this thing has been done for me as an act of worship. Dus dit wat deze vrouw heeft gedaan, is iets wat gedaan is in een vorm van aanbidding. And then he concludes, I tell you the truth, that wherever in the whole world the good news is announced, that what she has done will be told in memory of her. Want later zullen jullie horen dat hetgene wat zij heeft gedaan, dat de waarheid zal zijn die het goede nieuws zal verkondigen in de hele wereld. En dat zal ook een herinnering zijn aan haar. Whenever we tell the story of Jesus, we also tell the story of those who worshipped him. Wanneer wij het verhaal van Jezus vertellen, vertellen wij ook de verhalen van degenen die hem aanbidden. We often get ourselves into the situation where we look down on the people of that time. En vaak kijken wij neer op de mensen van die tijd. So you see, they didn't understand Jesus. You see, they were trying to kill Jesus. Met de gedachte dat deze mensen Jezus niet begrepen en dat ze meer bezig waren met hem te doden. You see, they were just busy with their own thing and they didn't really worship the one true God. Je zult kijken naar hen met de gedachte dat zij niet bezig waren met het aanbidden van Jezus, met het herkennen van de enige ware God. The truth is slightly more complicated. Maar de werkelijkheid, de waarheid, is iets wat meer complex. Because we see that in this woman's gift to Jesus. En dit zien wij in dit cadeau van deze vrouw. All that she has, she gives to him. Want alles wat zij heeft op dat moment, geeft zij aan Jezus. Yes, it's worth a year's pay, but that is nothing for the gift that he has given her. Ja, het cadeau kost een jaarsloon, maar dit is niks vergeleken met wat Jezus aan haar kan geven. The freedom that she has found in him is worth any price that she is willing to pay. Want de vrijheid die zij in Jezus heeft gevonden, is elke prijs, elke kost waard. You see, the problem is that oftentimes we forget that worship is not just what we do one day a week. Soms vergeten wij dat aanbidding niet het enige is wat wij doen 1 keer in de week. It is how we live our whole lives through. Het is hoe wij onze hele levens leiden. You see, those in the beginning of the story have limited it to going and doing the right rituals that they can do. De personen aan het begin van dit verhaal beperkten de aanbidding alleen maar aan wat zij deden op een dag. You see, they think that, okay, we just need to get through this festival. We just need to get through this church event and then we'll be okay. Ze dachten dat ze alleen maar door dit festival heen moesten komen en dan zou het oké zijn. You know, if we could just do these things, then we can get on with what we need to do. Dus als we hier doorheen kunnen, dan kunnen we verder met wat we zelf willen doen. You know, missing the point that those things aren't your things. Maar ze beseften niet dat deze zaken niet van hen waren. These things aren't about you. Het ging niet om henzelf. A life of worship is about every single day leading into that moment. Een leven vol aanbidding gaat om elke dag tot en met dat moment. It's about how you involve the smallest members of your family to clean the house so you can be ready for worship. Het gaat om het betrekken van zelfs de kleinste en jongste leden van het gezin, zodat je klaar bent voor aanbidding. It's how you involve everyone in the process of getting ready to do a special something for God. Het gaat om iedereen betrekken om iets bijzonders te doen voor God. But it's about the sacrifices you make from January to December that make the difference to the one day that you're looking forward to. En het gaat om de opofferingen die je doet van januari tot en met december, zodat de belangrijkste dag, die ene dag, het meest waard is.
You see, these legal experts, they were just looking to each thing to get it out of the way because they had an agenda of their own. Want deze gerechtsgeleerden keken naar de evenementen op zichzelf, één voor één, om daar doorheen te kunnen, zodat ze verder konden met hun eigen zaken. What she was doing was taking the 2 days before to spend at the feet of Jesus. Maar deze vrouw koos de 2 dagen voor Pasen om alles te geven wat ze had aan Jezus. When Jesus says that her memory will live on, Wanneer Jezus zegt dat haar herinnering door zal gaan, I can't help but think it's because she is an example of what worship really is. dan kan ik niet anders dan bedenken dat zij een voorbeeld is van wat aanbidding is. She serves God, she avads in Jesus. Zij bedient God, zij geeft wat ze heeft aan Jezus. She reveres who he is. She gives all that she has. Ze heeft eerbied voor wie Jezus is. She ministers to his need in that moment and in that space. Want zij luistert naar wat hij nodig heeft op dat moment en geeft hem dat ook. She seeks after Jesus and inquires after him. Ze zoekt en vraagt naar hem. She bows down before Jesus and does what she has to do. Ze knielt voor Jezus en doet wat zij moet doen. And wherever the good news is preached, this woman will be remembered. En waar de goede muzen preken, dan zal deze vrouw ook herinnerd worden. Because she lives a life of worship. Want zij leeft een leven vol eerbied. We can look in that one moment and see all the sacrifices she's made to get there. We kunnen in dit ene moment zien wat alle offers zijn die zij gegeven heeft. There's a beautiful gospel song that I always think of when I think of this. Er is een gospellied waar ik aan denk als ik dit lees. And the woman that sings it has the line that says, "You will never know the cost of my alabaster box." En een van de versen in dit lied zegt: je zult nooit weten wat de kost was van, de waarde was van mijn fles olie. We don't know this woman's name. We weten de naam van deze vrouw niet. We have no idea the cost that it took to get her to that space. We weten ook niet wat het haar kostte om daar te komen. And yet still Jesus says she will be remembered for what she has done. En desondanks dat zegt Jezus toch dat zij herinnerd zal worden om wat zij heeft gedaan. I don't know the cost of your worship. Ik weet niet wat aanbidding voor jou gekost heeft. I don't know what daily price you pay to be a follower of God. Ik weet niet wat jij moet doen, wat het jou kost elke dag opnieuw om een volger van God te zijn. I have no idea the tears and the pain that you have shed in order to be where you are today. Ik weet niet welke pijnen jij hebt doorstaan en welke tranen je hebt gelaten om hier te zijn waar jij nu bent. I have no idea the joy that you have felt in the freedom that you have experienced from God. Ik heb ook geen weet van de vreugde die jij voelde om bij Jezus en bij God te zijn. It is not for me to know. Het is ook niet aan mij om te weten. What is important is that you are living a life of worship. Maar wat belangrijk is dat jij een leven vol aanbidding leeft. Because we know by that testimony there will be others who will know the good news. Want we weten dat door jouw getuigenis zo ook andere mensen het goede nieuws kunnen horen. Because other people will say, until I am gone, I will always remember the good news you showed me. Want pas tot aan wanneer ik weg ben, zal ik het goede nieuws weten, het goede voorbeeld weten dat jij aan mij hebt laten zien. I may not know the cost that you have paid for your alabaster box. Ik heb geen weet van de waarde, de kosten van jouw fles olie. I may not know why you smile and rejoice and the depth of joy that you have in the Lord. Ik weet niet waarom jij lacht en waarom jij vreugde voelt en wat de diepte daarvan is voor God. I may not understand why your heart is so big with love for others. Ik kan misschien niet weten
waarom jouw hart zo vol liefde is voor anderen. But when we live a life of worship, Maar wanneer wij een leven vol aanbidding leven, it will be remembered until the ends of the earth. dan zal dit worden onthouden tot het einde van de aarde. Can we do that? Kunnen wij dit dan ook doen? Can we live a life of worship? Kunnen wij een leven vol aanbidding leven? Amen. Amen. We're going to stand and we're going to sing, I believe. We gaan opstaan en dan een lied zingen. When we sing this song, I want us to reflect on what it means to live a life of worship. Ik wil graag dat wij nadenken over wat het betekent om een leven vol aanbidding te leven wanneer wij dit lied zingen. Pass me not, O gentle Savior. It's a song that has meaning deep in it. Pass me not, O gentle Savior is een lied dat veel betekenis in zich draagt. It is a cry from the heart of someone who worships God. Dit is een uitroep van iemand die Jezus, die God aan het aanbidden is. It is a cry for hope. Het is een uitroep om hoop. It is a cry for love. En het is een uitroep om liefde. But it is a